Nou, maar het al een beetje leidt in een koele. Het haatgebouw van de club, dat leidt al in volle hegen. Dus zullen spelers en trainers aan een trap oordalen. Zo komen ze bij het veld. En dan zullen aan de oortrap plakvienen. Gaan wij nog mooi even de tijd om naar de opstellings van de beide ploegen te zien. Te beginnen van zelfs maar die van sportclub Cambuur. Het is toch wel een beetje de beërge basisopstelling. Ekvar volgende weken. Dat Cambuur de competitie iepen het zien MVV Maastricht. Er binnen al in nog 2 plakken waarop Henk de Jong joert een iets oren invulling jamast on het overtal. Dat had te krijgen met blessures. Briant Nieling is er net bij. De Limburger rekken juster op de training blessure. Hij is gewoon wel een basisspeler, maar toch joe net mij. Is naar alle gedachten volgende weken wel weer fit. En hetzelfde geldt voor Benjamin Pauwels. De Belgische vleugelonvaller. Dat zou wel eens een sensatie willen kennen dit seizoen. Hij rekken verliezen week in de oefenwedstrijd in FC Den Bosch blessure. Is er joert ook net bij. Maar ik mij hem jocht het Cambuur hem op volgende weken. Waar spelen er nou wel? Nou, op een goal de nieuwe keeper Thijs Jansen. Efterien van Orjurs, Sturla Ottersen, Jeremy van Mullum, Floris Smant en Thomas Pol. Waarbij Van Mullum de vervanger is dus van Nieling. Op het middenveld onvierder Nicky Soeren, Matthias Nati en Michael de Leeuw. Henk de Jong wil experimenteren met de Leeuw als onvallende middenvelder. Daarom een basisplak van hem. Verder de Jong die zit op de bank. En in onval Sylvester van der Water, Milan Smit, hij er dus gewoon bij. Het justeerde dat hij toch wel een beetje op de nominaties zit om verkocht te worden. En de laatste speler bij Cambuur is Remco Balk. Dan zullen we ook nog even naar VVV Venlo. Dat wij Ian Vries in actie zullen. Jan de Boer van Sleert, hij is de keeper. Je zo'n sisse had je in de laatste oefenwedstrijd onder de lotte steermaaien, dan binnen je de eerste keeper. Dan zou hij de concurrentiestrijd woon hebben van Delano van Krooi. De concurrentiestrijd die hij vorig seizoen, Heernewijd seizoen, verleer wilst de spelers het veld opkomen. Cambuur in het wit, in het nije uitshirt dat Jedda Joert presenteren waard. En VVV van zelfs in het vertrouwde giel. VVV mijn jonken Jan de Boer, Efterien Emmanuel Giamfi, centraal Rick Ketting, Roel Jansen en aan de linkerkant Simon Jansen. Op het middenveld dan Mohamed Odries, Paul Pupperl en Elias Sierra. En in de onval Tijmen Verheijen, spits Constantinos Doemtsios en Martijn Berden, de overnamen van VVV. We beginnen Assen met een minuut stilte. Dat had ermee te krijgen dat er Kwadlien, een clubicoon van VVV Venlo, verstoren is. Daarom speelt het VVV Joert ek met Rauban. En die man die het Kwadlien verstoren is, Roel Theeuwen, dat is de broer van Herman Theeuwen. En deze wedstrijd is neemt naar die Herman Theeuwen. Het is namelijk de Herman Theeuwen Memorial. VVV Venlo had een traditie. Zo'n 2004 spelen ze als laatste oefenwedstrijd altijd een thuiswedstrijd. Dat is zo'n 2004, dus de Herman Theeuwen Memorial. Een oud clubicoon van VVV. Spelen tussen Jortje 54 en Jortje 61. 236 wedstrijden. En hij is die onder basis van de overwinning van VVV. De enige keer in de clubhistorie dat ze de KNVB-beker wonnen. En hij wordt nou dus elke keer betocht met een wedstrijd. Zijn broer die verstoort dus Kwadlien. Daarom wordt is Herman Theeuwen Memorial in Kwadden omdopen tot Herman en Roel Theeuwen Memorial. Eerst dus een minuut stilte. Naar oorlending van het versterren. Opnieuw een belangrijke speelt VVV vanaf volgend
eigenlijk stilgestaan voor alles wat de broers Herman en Wiel allebei voor de club hebben betekend. Ook vandaag staan we stil bij het overlijden van Wiel. VVV speelt vandaag met bouwwonderen en daarnaast vragen we om een minuut stilte in acht te nemen ter nagedachtenis aan het clubkampioen T. Stilte dus voor clubicoon Wiel Theeuwen. Dus net hoe, maar Wiel Theeuwen. En van takom seizoen al dus de Herman en Wiel Theeuwen Memorial hier in Venlo. VVV, dat sil oortraapje. In het geel dus. Het witte shirt van Cambuur dat Joert presenteren waard, dat is een verwierzing naar het shirt dat de club droeg in het oprichtingsjaar 1964. Ik doe speelde Cambuur in het wit. Doen groen, de geel en de blauwe baan horizontaal over het shirt. En nu winnen ze van boppen naar onder verticaal dus. Maar we zijn los. Thomas Pol. naar Floris Smant. Smant die dus de concurrentiestrijd woen had. Efterin zal ik het. Van onder oren Jeremy van Mullum en Leon Bersma. Smant nou links centraal Efterin. Wij zullen Briant Nieling daar staan en zal Smant de rechter centrale positie nemen. VVV dat Heegstiert net echt druk zet op de defensie van Cambuur, dat nou wat docht. VVV dat mij John Lammers ook een trainer binnenhellen had. Die het liefst onvallend voetbal speelt. Wat dat onbelang het belooft dat wat van een joen. Twee trainers, twee clubs die het onvallend voetbal spelen willen. Cambuur beziekt het nou even met de lange bal. Matthijs Jansen, keeper, bereikt Remco Balk net. Rick Ketting kopt de bal voort. Smit Cambuur wel een ingooi op. Uiteindelijk is keeper Jansen dan weer in balbezit. Pol levert de bal in. Goed druk zetten van Nati, die de bal dan voortdurend herovert. Rekt het hem dan liep ons ook weer kwijt. En dan is het de overtreding van Nicky Soeren. Levert VVV een vrije trap op. Jan de Boer, de Slettermer. Met een lange bal op de spits.
Terwijl we het woensdag van Mullum. Via Ottersen gaat de bal weer om naar Jansen. Zo is het een wedstrijd die in de eerste 3 minuten opvallend volle kenmerken vertoont van Simmerjoen voetbal. Bij de clubs die het echt nog aan het oortasten binnen. Ik denk dat deze Thijs Jansen, de man is met de meeste balcontacten. De keeper van Cambuur die het een aantal weken in oorkwam van Feyenoord. Lange bal weer op Remco Balk. Houdt de bal wel binnen, maar leidt hem wat tot allemaal aan het perfect deel van Mohamed Odries. Een training op Balk. Vrije trap van Cambuur. Pol maar de lange bal. Milan Smit verliest het kopduel. Al van de bal is van Michael de Leeuw. Van der Water. Ik hij dus nog altijd Cambuur spelen. Hier wat moois in gedachten hier, maar dit boekenkansje, maar de bal die keert over de Efteline. Tredekje daar van Ottersen. Vrije trap dus van VVV. Floten terug de skiertsruchter. Zijn naam is Kevin Puts. Gaan we hiermee kijken, even neemt. De balbezit van VVV. Jansen met een lange bal. Is dit geen boete spul? Nou, ik mag het al in het voluut, want Thijs Jansen kan de bal rest gewoon de voet oppikken. Jansen die nou VVV wat uit de tinten bezieken te lokken. Mullum, dit is goed voetballen door Cambuur, alleen nog naar Rekkert van der Water de bal weer kwijt. Dan leidt wat ruimte van VVV. Wat Ottersen waarom. Nee, VVV kiest voor de zekerheid en speelt de bal naar Hefter. Mooie actie daar van Elias Sierra. Goeie paashek. Nee, de rechterkant naar Martijn Berden. Het poltje in Oerum. Oh, nou. Zo had ze willen dat deze actie van Sierra wel een beter lot verzinnen hier. Maar Martijn Berden, hij had dus gewoon door ze nog om de voet te zitten. Want het is een voorzet die belandt over de Efteline, efter de goal. Dus mijn Cambuur weer een doeltrap nemen. En begint de opbouw dus echt bij Jansen. Want Cambuur kiest er bewust voor om Smant de doeltrap nemen te litten en Jansen in te spelen. Cambuur werd wat rondrong. Lange bal nou van Jansen. De Leeuw. Balk. Van Boeten naar binnen. Van Boeten weer naar binnen. En uiteindelijk een vrije trap. Dat Simon Jansen de training maakt. En dan zou je misschien de eerste kans van de wedstrijd uitkomen kennen. Want Matthias Natti en Sylvester van der Water
bij de bal staan. Remco Balk die het hield al tussen Jan de Boer, de keeper van VVV, en de laatste linie steengeert. Rint tegenover wat uit voortstiert, vanzelfs dan Boeten Spul. Narti leidt de bal bij de tweede peel, draait in. Maar Jan de Boer kan hem pakken in 2 standjes. En zo kunnen we dit ijs echt nog net echt een kans nemen. Cambuur dat heeg druk zetten wil en dat nou echt beziekert. Zo is het Smit balbezit op, alleen nog Smant krijgt de bal net goed onder de voet. Via Pol komt de bal uiteindelijk bij Narti. De Leeuw, goed die, goed het lichaam broekt. Alleen nog, dan kan ik Milan Smit de bal net bij hem horen. Toen wordt uiteindelijk een ingooi is van VVV. Ingooi wordt naam toch Emmanuel Giamfi. Het VVV dit seizoen hield van Schalke 04. Grote Duitse club uit Gelsenkirchen, hier net zo Viervoort. Die intussen al een aantal seizoenen in de tweede Bundesliga speelt. Maar nog altijd wel een grote club. Ze hebben dit seizoen een gearworkingsverband met VVV. Om die reden ik 2 spelers dus naar Venlo stuurt. Want naast Giamfi, de linksback, speelt ik middenvelder Paul Pupperl. Officieel voor Schalke, maar komend seizoen dus van VVV. Roel Jansen. Met een counterkanswurf van de Water. Nee, Giamfi is kijk wat jedde. Ze hebben het 10 minuten spelen in deze wedstrijd en is het echt oortasten van beide kanten. Batter ijs nog neert. En spelen zowel VVV als Cambuur heel voorzichtig. Dan gaat het even mis bij Cambuur. Verdieren het zoen. Ottersen stiert net werd de steermat. Is het Verheijen. Komt naar binnen bij het schot. Nou, daar is het dan. De eerste kans van de wedstrijd. VVV dat profiteert van een flaterke in de organisatie bij Cambuur. Het schotje van Verheijen. Net zat regen dat hij het Jansen echt lastig maakt je koer. Maar in alle gevallen nog wat gevaar voor het goal, Sjoen. Net wie daar maar van vast horen. Aan de orenkant nou. Milan Smit. Ja, net echt een goede oorname. Er houdt wel balbezit, maar Ottersen rekt hem weer kwijt. Ja, dan is hij weer uit positie. Maar herstelt hij het balbezit prima, want dit is een goede sliding. Oh, nou, daar is Puts, de scheidsrechter, natuurlijk net maar is. En volgens mij spelen Ottersen wel degelijk de bal. Maar Puts bestraft de Dors met een vrije trap van VVV. Lange bal. Maar Jansen attent uit zijn goal. Dat is een beeld wat we dit seizoen nog volle vaker zien zullen. Want Jansen is echt een keeper die het makkelijk uit zijn goal komt. En daarbij kan Cambuur wat heger steen bij de verdedigingslinie. Is het net zo slim dat je wat rondte in de reg hoort. Als je weet dat Jansen in die rondte wel uitkomen kan. Cambuur nou met Remco Balk. Met Pol. Soeren, onvierde, Joert en misschien ook wel de rest van dit seizoen. Dat zullen we Henk de Jong even vrij in horen in. Koerdien toch Smant, die Narti vrij speelt.
Komt aan de rechterkant bij Van der Water. En via Ottersen komt die bal direct. Van der Water dwat het net om de bal de zegje niet te slingeren. SS Cambuur weer waarom bij Jansen. Maar uiteindelijk wordt Smant vrijspelen. Die had wat ruimte. Centrale verdediger die nou als linker middenvelder opstelt stiert. Hakje, mooie balk. Kijk de hut van De Leeuw. En dan is de sliding van Rick Roel Jansen. Wat ik zie ze. Prima op de bal. Balk. Oh, wat is dit? Ik maar hoop je dat het een paas op Van der Water weer. Want altijd een schot op goal. Wie er wordt behoorlijk uit de richting. Ingooi dus van VVV. Doeltrap van VVV. Ze werden de fans in de Koel nog net bepaald verwend, het eerste kwartier. Het had in het Verlien en Wolles-Oors-West, want het is Herman Theeuwen Memorial. Dus al zo'n 2004 spelen. Kwamen grote clubs naar Venlo. Anderlecht. PSV, München-Gladbach, Rugby League Panathinaikos uit Griekenland, de club dat Ajax nooit in had in het Europese voetbal. Het is ook een beker verboen onder deze wedstrijd, dus mocht Cambuur die winnen, dan gaat hij mij de bus in naar Ljouwert. Herman Theeuwen, de man dat deze wedstrijd dus naar neemt is. Dat wie een man die het zelfs van VVV ervoor zwaar had dat zij in 1959 voor de eerste keer de KNVB-beker wonnen. En dit zit nog wel een aardig verhaal hoor. Want in die finale in ADO Den Haag maakte Theeuwen een doelpunt. VVV op voorsprong. Wat waard ik wel liek. En kreeg van het skoft kreeg ADO Den Haag een strafskop. Dus wie alles en elke die in die Limburg benauwd dat ADO op voorsprong komen zoeken. Maar wat die Herman Theeuwen, een voetballer, geen keeper, hij roen naar zijn keeper ta. Hij zei, jou mij dat shirtje. En ik in die strafskop wil zien houden. Die keeper doet het shirtje uit, Herman Theeuwen doet het keepershirt aan. ADO Den Haag leidt om voor de strafskop en je rierde het al. Herman Theeuwen, hij hoort de strafskop van ADO Den Haag in. Nu uiteindelijk rint VVV uit in de tweede helte. Als Theeuwen zijn spielershirtje alweer aan die in had. Wilst Cambuur haast op voorsprong komt via Milan Smits, maar hij rekt de peel. Eerste goede mogelijkheid van de wedstrijd voor de Ljouwerters via Milan Smit dus. Niet 1-9, maar Jan de Boer de peel rekken. Dit schot van der Water, dat keert er wel in. En dan komt Cambuur alsnog op voorsprong in de 18e minuut. Geen Milan Smit, maar wel Sylvester van der Water. Maar het schot van Oostaan in de kwarte hoeken. Hier de kans van Milan Smit, die de peel nog rekt. Maar uiteindelijk komt de bal bij Van der Water. Die uithelt van nou een meterkast 24
En hij liet Jan de Boer kansleers. En zo komt Cambuur dus op een 1-0 voorsprong via Sylvester van der Water. Van Cels ben je al hier nog benijd naar hoe het al maar die bekerfinale van VVV in 1959. Nadat Theeuwen dus als veldspeler die penalty pakte. Of geven we er weer uit voor een doelpunt. Remco Balk. Oh, dit hier toch de 2-0 wezen, matten. Hier liet Cambuur het nij om VVV al op een gruttere te staan te zetten. Disse hier er wel in matten. Remco Balk. Want dit is natuurlijk een 100% mogelijkheid. Maar uiteindelijk in 59, ja, ik beziek je het gewoon nog een keer. Woen VVV dus de beker. Ze woen met Fjouwerien uiteindelijk. En de man die die strafskop stopte als veldspeler en daarna heel vlug het shirtje weer omwisselen, het veldring, die Herman Theeuwen, die werd dus betocht met deze wedstrijd. Dus het spul even stilheid. De grote kans van Remco Balk. Ja, deze matte van zelfs gewoon in. Marie Ketting, de VVV onvierde. Hij stiert weer en dus kunnen we weer verder. De Boer die de pet op die hij had. Betreding van Smant op Pupperl. Het vluchtnaam. Maar Pol die stiert goed op te letten. En voorkomt dat Martijn Berden onder de bal komen kan. Tot de bal weer om te koppen op Jansen. Zag het Cambuur ijs nog net zo volle fortune. Scotia was jongen van Verheijen, maar dat weet ik wel. Aan de andere kant dus die grutte kansen van... Oh, ja, dan maakt Cambuur het VVV net op een presenteerblad, Jan. Maar de Venlonaren spelen dit net goed uit. Ja, Jansen neemt te volle risico in de opbouw. En dat smiet haast een 10 doelpunt op. Aan de andere kant Remco Balk, maar het is boekenspul. Ja, daar liet Thijs Jansen, de keeper, even zien dat hij net te volle risico nemen had in de opbouw. Het rint alleen maar in Cicero omdat de paas net goed is. Maar gewoon waar wordt zulks voor zelfs oorstraft. Tweeding van Natti. Het Beethard. Vrij trap dus even VVV. Ze hebben een heel soort van het soort liedse oortredingjes die de tempo wel uit de wedstrijd helden. De Leeuw wil even druk zetten op de Boer, maar zorgt dat hij net stiepen wordt, dus hou het dan maar op. Lange bal van Jamfi op de spits, op Konstantinos Doutsios. En uiteindelijk een ingooi van VVV. Doutsios, daar is hij weer, de spits, die het oernaamwaard van Topos. Wordt verdiend door Smant. De bal nog voortdurend mij krijgt. Maar de paas op Smit is net goed. En Van der Water die stiet net in positie. Dus kan VVV weer roer nemen. Prima voortballen dit. Smant is op zijn post. Herovert de bal voor Cambuur. Nati levert hem in. Maar dat doet VVV ook. Balk wat bij deze bal. Nou, hij
besluit voor zeker hier te kiezen en voor de ingooi. Na die. Smant. Links rechts, hij leidt ze maar beide voeten prima voort. Dit is crosspaas op Van der Water. Boetnon bij Gyamfi. Komt hier de 2-0. Sylvester Van der Water op de Efteline. Maar dan uiteindelijk is het de Boer die de bal pakken kan. Van der Water bleef lissen. Viel te onzien knibbel. En bij Cambuur zorgen ze naar de assistentskiertzochter. Of dit geen strafskop wie. Dan moet help komen. We zorgen even. Van der Water die Gyamfi dus redelijk eenvoudig voorbij gaat. Dan lijkt het toch zo op dat hij stroekelt. En dat er geen sprake is van een overtreding. Ongelukkig momentje even. Maar hij had wel pine. Even zien hoe het mij Van der Water gaat. Dat kan weer mist dus al Benjamin Pauwels. De Belgische vleugel onvallen. Nou is wel de verwachting dat hij er takom weekend weer bij is. Maar je leest het er net van je lol. Ook al is het een gratie als zo'n 20 in Venlo. Fysiotherapeut Harvey Bishop helpt Van der Water weer Oerijn. En dan zit het er toch wel naar uit dat hij de wedstrijd vervolgen kan. Bij de ploegen besluiten om er maar een soort van een drinkskoft van te maken. Dus het wordt even voordat elke nieuw weer in positie staat en we weer verder gaan kennen. Ik krijg een berichtje van oud-Cambuur-speler Michael Breij, die dus vanuit Roemenië echt naar de livestream zit te zien. Ik moet hem toch teleurstellen. Ik kan geen Nederlands praten. We doen het commentaar gewoon in het Fries. Maar mooi dat er echt vanuit Roemenië dus Sjoen wordt. Toch Michael Breij, de man die jarenlang in het geel-blauw spelen. Toch wel een beetje een ljouwer te worden is in de oranje jaren. Maar nou dus zien gelok op ziek het in Roemenië. Suron Hollader bij Doemtsios. Dat is er efter mij een paar Cambuur-fans delrinnen. Die binnen dus ook in Venlo. Nou, de hollen van Doemtsios zitten nog op. Jouw Hondsjoen Smant. Dan kunnen we weer verder. Ik was een voorbeeld van dat de tempo uit de wedstrijd hellen wordt. Ze moeten toch concluderen na een liedje zo'n 20 minuten. Dat het nog net heel spectaculair is. Cambuur dat echt een beetje oorspelend als verleden weekend in de oefenwedstrijd in FC Den Bosch. Vooral in de eerste helft waar Den Bosch echt flink op jij toe. Ze konden eens alleen nog maar de lange bal spelen. Kwam er totaal net uit. Intensiteit lag behoorlijk heeg. Cambuur beziekert het nou soms 10 vol, maar nou ook weer. Voetbalt VVV er gemakkelijk onderuit. Gyamfi aan de linkerkant. Goeie bal daar op Sierra.
Technische middenvelder van VVV. Odries, nee, Berden. Waarom? Nee, Odries. En Ketting. Dan is het inleveren in de van Roel Jansen. Is de jipte paas op Remco Balk. Krekt te scherp. Want hoor zie je Balk hier op eerste hier bij de Boer. Nou net het geval. Lulkes bij Ketting, VVV onvierde en hij ziet mij spelers, omdat hij de bal net kwijt kan. Als je toch wat een in komt bij die oefenwedstrijd van Verliezen Wiekert in FC Den Bosch. Appel voor Hens van Mullen, we doen hem toch Puts. Vrijtrap dus van Cambuur. Smant neemt ik wat risico. Prima dien uiteindelijk. Van de Water. Knibbelblessure is weer Roer staat de Sjen. Mullen. Paas wordt onderschept door Ketting. Gianfi neemt door. Maar nee, echt lang door het balbezit van VVV hield hij het net. Dat is dan toch wel de verdienste van Cambuur. Crosspaas van Ketting. Net goed, levert hem in bij Jansen. Ze hebben een jaloere spelen in de koelst. Het Cambuur maar hier nog voor. En hier dat eigenlijk wel 2 of 3-0 wezen matten. En Milan Smit rekken de peel. En Remco Balk die mist er nog een 100% kans. Van der Water maakt het doelpunt in de 18e minuut. Nou met Cambuur in de achtervolging, want aan de linkerkant is het VVV. Verheijen, 3-2. Scott wordt blokt door Van Mullen, al van de bal voor Puppel. Helpt uit, wordt onrekken. En uiteindelijk via de reg van Smant komt er net op een goal. En wordt het dus net een kans. Maar wel weer een teken van Libben van de Limburgers. Odries. Makkelijk voorbij een Balk, met Polle toenemen. Nou, dat gaat dan wel heel makkelijk bij VVV. Smit. Zo, de bal door Ketting de dugout in kegelen. Wie het zien excuus hoor. En volgens mij geen verwoen in de dugout van Cambuur. Cambuur dat Joort voor het eerst speelt zonder Daniel van Kaam. De middenvelder die het verkocht is aan Heracles Almelo. Smit Cambuur een transfersom op. Clubs nog officieel geen mij die zoer, maar het gaat om een bedrag van zo'n 2 ton. Wat Cambuur verzinnen. Dat zullen er vanzelf ik nog wel wat kosten aangeven voor zaakwaarnemers, voor clubs en zo wat in. Maar 2 ton is het transferbedrag dat Cambuur ontvangen had voor Van Kaam. En met Nicky Soeren hebben we de Leeuwen tussen een vergelijkbare middenvelder in de hoes. Controleur, technisch sterk.
het VVV net al te best speelt. Cambuur is zelfs nog in afwachting, want zoeken dat er nog meer spelers voortgaan. Milan Smit is dan de naam die het meest neemt wordt. Voor hem is interesse, alleen is het nog altijd net concreet. Ik bedoel het bij informeren. Ik van de Water stiert nog hier voor een oerstap naar een orenploeg. Alleen bij hem is nog niet concreet. En dus binnen beide onvallers nog altijd gewoon Cambuur-speler. En shut het er uit dat ze er takom weekend in Maastricht er gewoon nog bij binnen. Deze van de Water dus. Dat hij net bij Smit krijgt. Giamfi, nou, komt er nog wat van VVV. Kom je maar even stil. Ik kan me net intinken dat John Lammers, de nieuwe VVV-trainer, hier mij tevreden niet naar zit te zien. Dat is wel heel slordig wat de thuisploeg zien lid. Cambuur dat hem nou inlevert. Nou, ik weer waarom had. Nati. Mullen vindt Soeren. Soeren die het takom weekend waarom komt op vertrouwd gebied. Hij speelt jarenlang voor MVV. En dat is de eerste tegenstander van Cambuur dus in het nieuwe seizoen. Oh, dat weet ik alweer, maar we kijken goed hoor. Paaske van Pol op Smant. Het smiet een soort rond op bij Nati. Balk. Nou, mijn gelok, Nati dan in balbezit. Nati voorzet. Vardel. De tweede peel. Steve Michael de Leeuwel, maar kon net bij die bal. Dit is een voorzet slash schot van Matthias Nati. Cambuur had de bal alweer waarom. Ondertussen krijg ik nog meer berichtjes. Er wordt net alleen nog vanuit Roemenië sjoen, maar ook vanuit Italië en vanuit Macedonië. En zo zitten er dus Cambuur-fans en misschien ook wel VVV-fans door heel de vroad. Wat een nuverbal van Thomas Pol. Ja, het idee wie prima. Iepen op Ottersen, maar de uitviering is een stuk minder. Ingooi dit toch van VVV, maar ja, we hebben net een heel soort haast door de eerste gewoon. Giamfi. Krijgt hem rond. Berden wordt even zo'n shirtje, Lutsen terug Pol. Blut in balbezit. Giamfi dan, Skjere, wil boeten om, nee, kapt oor. Dogs binnen terug. Nou, neert van het beide, want Van der Water verdient het goed mee. Prima paas van Van der Water op Soeren. Hoort de bal nog net heel goed bij hem. Dan wordt er een liefde een overtreding maken, toch Pupperel. Dat toch Cambuur de vrije trap krijgt.
Ottersen die het Hast Smit bereikt. Mooie actie weer van der Water. Natti, nou, hier maakt de bal naar Balk. Daar komt hij, Remco Balk bij de 2-0. Nee, op een nij een grote mogelijkheid. Dit de Zuid-Hornster onbenut lid. Mooi die in dit terug, Sylvester van der Water. Die zijn lichaam goed broekt. De bal bij Natti krijgt. Nou, Matti paas op Balk. Misschien krijgt hij wel wat jeder komen. Balk moet inhouden om net boet een spul te staan. Zo'n bal moet van zelfs minimaal op goal wezen. Zo is Remco Balk vooral ongelukkig in de afwerking. Cambuur dat de bal weer waarom had. Van der Water, Natti. Is het Balk? Hens wordt appelleerd. Nee, zet Puts. Maar Milan Smit had de bal, wordt op de hakken tikken terug Pupperl. En dus krijgt Cambuur een vrije trap. En Jorg van Efteruut onder in beeld. Van Mullum, Kom, Smant. De betere koppers bij Cambuur van Cels. Dan zal, denk ik, Sylvester van der Water deze bal wil maar zijn linker de zegje niet draaien willen. De handen loftteam bij Van der Water. Nou, en hier wil wat meer met die willen kennen. Hij zit hem in de morgen. Dan ben Van Mullum en Smant eens verneerd mij naar voren die. Want Van Mullum, hier is hij alweer. We zijn wel even erin. Nog zo'n 4 minuten. En het spul had wel een aantal keer stillijn. Dus ik sluit natuurlijk dat skiertjochter Kevin Puts er nog een paar minuten bij op de Wansil aast. Optreding van Ketting op Balk. Vrije trap voor Cambuur. Milan Smit in duel daar met Ketting. Van der Water, Soeren, de Leeuw van der Water. Oh, dit hier een mooi doelpunt West. Maar Van der Water, hij zit hem jonken. De Guy het even vlucht er voorin bij Cambuur. Maar uiteindelijk Disse Van der Water als eindstation. Het schot wie ik hut. Alleen de richting krijgt wat te vier naar de linkerkant. En nog even naar die mooie onval van Cambuur. Van der Water. Soeren. De Leeuw van der Water. En het schot dus Njonken. Prima voetballen terug de Leeuw. Dus die intussen de bal echt weg waarom ha. Nee, het is net best wat VVV lid. Moet die het Smant. En Soeren. Ottersen. Sjugge bij Cambuur in de opbouw dat hij altijd Treijerman centraal heeft erin staan. Wie als het Van Mullum de bal nou inlevert. Er is eigenlijk altijd één back die het tros stapt. Of zoals krijgt, dan ben ze beide voor. Dan neemt Soeren de positie centraal heeft erin in. Werd bij Henk de Jong zien teams de oren hier. En hij is altijd een van de 2 centrale verdedigers. Tros stapt het middenveld in. Is er nou dus wat meer variatie in onbracht. Maar ook de backs die het tros stappen. Wie als VVV een hoekschop nemen mij. De eerste van de wedstrijd. Van de rechterkant. Simon Jansen bij de eerste peel. Kijk makkelijk voor het kop worden door de Leeuw.
Rodrigues pikt op. Romten aan de linkerkant van VVV voor Gyamfi. Nee, Verheijen. Joutermaion Gyamfi, voorzet. Nee. Dus daar zit weer in de slotfase van deze eerste helte. Nog een minuut. Plus eventuele blessuretijd. En 1-0 dus van Cambuur. Dat ik nog 3 hele beste kansen krijgen. Misschien al wel weg van een water. Volle Mayan der on Ottersen. Die wordt net bereikt en dus is de doeltrap van de Boer. VVV de bal alweer kwijt. Ottersen krijgt hem een gelokje mee. Soeren, Smalt. Pol. Zo speelt het Cambuur deze eerste helte rustig uit, zonder al te volle risico's te nemen. Dan hebben we er 44 minuten op zitten nou. Pittige overtreding daar op Milan Smit. Van Roel Jansen. Moet dus even stasprutsen, terug Puts. Smit stiert weer gelukkig. Volgens mij hebben we geen vierde official, dus Puts die leidt even met zijn assistenten. Nou, ze loeken er dus wel wat extra tijd bij. Maar de bal van Jansen op Palk verliest het kopduel. Van de bal van Natti. De trading. Nee, zet Puts. VVV misschien nog een keer, maar hij Verheijen. Ottersen Tjenoeren. Dan bloedt de bal er wat hingjen. Is het uiteindelijk het footworkje. Dat voor de ploeg van trainer Henk de Jong goed hoor. Jansen levert hem een heel simpel weer in. En dan denk ik dat de scheidsrechter nou fluitje zal, de bal ophalen zal. In die het laatste fluitsignaal. Als ik het Cambuur om de leiding in het stadion De Koel in de laatste oefenwedstrijd van de competitie staat. Uiteraard wordt rondom de Herman Memorial ook elk jaar de Jan Klaasens Award uitgereikt voor het grootste talent. Het doelpunt dat Makkewaard troch Sylvester van der Water hier om de bal komt. En vanaf 1,24 meter uit helft in de kwarte hoeken slept maar Jan de Boer. Hij wie kon als leers. En dus is dit de man die ervoor zorgt dat de auto's om de leiding gaan. Nou, nog even nijpraat met Jan de Boer. Koest hem net haar? Nee, blijkbaar net. Dus is het skoft in Venlo. Bij wij aas waarom bij het verslag van de tweede helte van deze oefenwedstrijd tussen VVV Venlo en Sportclub Cambuur. Eerst is er tijd voor de reclame. Het waar
En naar de reclame daarna binnen we waarom dus. Maar de tweede helft van VVV Venlo, het is Sportclub Cambuur. Deze week in de bonus. AH broccoli per 500 gram voor 89 cent. AH runder en runder kip gehakt 1 plus 1 gratis. En alle AH barbecue lapjes en vegaburgers nu 1 plus 1 gratis. De meeste en de beste aanbiedingen. Zo, Raymond, lekker aan het racen of denk je dat je Max bent? Nee, ik ben Henk. Henk? Je bent Raymond van die wateronthardersman. Nee, maar ik heet Henk. Ja, en ik heet Gekke Gerrit. Nou, hier met het rijbewijs. 41-2, ja, ik sta hier met een automobilist die beweert Henk te heten, maar het is die kerel van die waterontharders, die Raymond. Raymond! Ja, de hoofdcommissaris zei al dat om 4 uur Raymond een waterontharder bij hem komt installeren. Je staat hem toch niet op te houden? Nee, hij komt eraan hoor. Move, zeg ik. Raymond, al 40 jaar de meest geavanceerde waterontharder van Nederland. Ik heb nooit in oorlog geleefd. Ik heb goed kind kunnen zijn. Armoede heb ik niet gekend. Je ziet eigenlijk hoe goed wij het hebben hier. Maar hoe vanzelfsprekend dat ook lijkt, het is vaak niet vanzelfsprekend. Waar oorlog is, waar hongersnood is, het overkomt de kinderen. Kinderen zijn de toekomst. Wat kan ik daarin betekenen? Dat kinderen wat meer mogelijkheden krijgen, niet alleen in Nederland, maar ook in de rest van de wereld. Als ik straks er niet meer zal zijn, zal er altijd nog wel wat blijven liggen waar ik een ander mee kan helpen. Het opnemen van een goed doel in je testament, dat kan ook inderdaad. Nalaten doe je met je hart, vind ik. Het is een pennenstreek om een goed doel op te nemen. Een van de doelen was Save the Children. Als je in die mogelijkheid zit om dat te doen, dan zou dat een heel mooi gebaar zijn. Investeer ook in de toekomst van kinderen. Ga naar savethechildren.nl/nalaten of bel 0800 1209. Met een Raymond waterontharder voelt je wasgoed veel zachter aan. Laat je verrassen op raymondwaterontharders.nl. Meer weten over nalaten aan kinderen? Ga naar savethechildren.nl/nalaten. Goedemorgen, dames. Bij de kippenboerderij van Kipster zijn ze heel duurzaam. En de kippen kunnen er lekker hun kippending doen. Luxe kipjes. Dus ga je naar Lidl voor. Kipster, het duurzaamste ei ter wereld. Exclusief bij Lidl. Zin in? Ja, zeker, jongen. Kijk uit, man. Ja, mensen kennen me wel als dit fitte kerel, hè? Ondernemer en sporter. Ik wil het allemaal blijven doen. En daarom gebruik ik VitaPro als aanvulling op mijn voeding. Kijk, bewijzen kan ik het niet, hè. Maar ik heb echt het gevoel dat VitaPro mij helpt om zo fit te blijven. VitaPro. Goed voor spieren en gewrichten. Probeer het vernieuwde VitaPro nu voor maar €9,95. Bestel op vitapro.nl. Ik ga naar Lidl voor. De laagste prijs. Met deze week heel veel Aziatische specialiteiten, zoals dim sum. Al vanaf €1,99. Wees er snel bij, want op is op. Lidl. VitaPro. Nu met gratis warmtebalsem. Bestel op vitapro.nl. Een goeie jong. Nou, een frisse en heldere nacht wie het vanmorgen fris. Op 6 uur werd het al wat tot 12 graden. En er werden een enkele mistbanken ontstaan. Maar al gauw baande de zinnen de mist fut en de zinnen er volop bij. En in de rin van de maand kwam de eerste stapel wolkjes er ook alweer bij. En er stond een zwakke wind uit het eerste waai. De zielerij hield er zo uit en terug maar dreig mooi. Maar we hebben wel temperaturen van zo'n 21 graden op Waterland tot zo'n 24 graden meer de provincie. Jong en vannacht is het wat rustig, er komt dus wat meer bewolking. De wind die stiert er amper en die ziet het zuiden wel op. Het bloed droeg en dan hebben we vannacht temperaturen om de 15 tot 16 graden. Morgen zit er weer wat in een zuidelijke stroming en in de maand dit geregeld zinnen. In de middag komt er eens wat meer bewolking van een zwakke steuring. En dan gaat de wind om naar het zuiden, zuidwesten tot westen. We kunnen ze een spatje reinvallen, maar dat zal net zo wat voorstellen. Maar de temperaturen die zijn morgen weer noffelijk maar zo'n 24 graden. Ek voor de zielerij stiert er morgen genoeg in. Maar een krijgt 3 tot 4 en misschien op het eind van de middag zit er nou wel eens een plusje in. In de nacht hebben we kans op een bui van een volgende storing die doorkomt. Dat zal wel roem met de nacht wijzen en er zal ook wel eens een klap karton erin zitten kunnen. Dan hebben ze 17 graden te pakken. Als we naar de vooruitzichten gaan, hebben we 9 morgen eerst nog een bui. Dan gaat de wind om naar het westen toe. Het is droog geregeld zinnen, maar we zitten wat in wat koelere lucht en is zo'n 22 graden.
Maar Mandy en Tiesje is het weer vol op simmer. Mandy al bij 25 graden en Tiesje al bij de 27 graden. En er staat een zwak tot heel goed matige zuidenwind. Nou ja, sageervetsend, de simmer die zit nou wel even goed in het zadel. Maar het scootje van Grauw als de grote favoriet zet sneun het scootjesielen uiteen. Omroep Friesland is er alle dagen bij. Om 11:45 beginnen we met de vastkoging en daarna is de volslijne wedstrijd live te volgen. Wordt het Heerenveen, Jennewoud, Langwaard of Dogsweg Grauw? Je zult het bij Omroep Friesland. Dat is grappig, want als je deze aankondiging krijgt, dan ga je anders met je tijd om. Wie zou je zijn zonder kunst? Ik doe het niet over, hè, dat weet je. Ik werk met een beroep uit en dat vind je weer niet goed. Jongen, er is opruiming bij Kapel gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kwattingen ont 20% op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op. Van 2 tot mei 4 augustus het 22e Veenhoofdfestival. 4 dagen feesten, kamperen en de beste muziek. Met Flogging Molly, Miss Montreal, Floor Jansen en Band, Bill Star, Stanglands, The Dirty Daddies en Bukkers. Shop voor tickets op veenhoofdfestival.nl. Stiepen door AB Vakwerk. Na je outfit nodig, maar bedrukking? Met uw bestelgemak en vlugge levering helpen we die om de perfecte bedrijfs-, promotie- en sportkleding te kiezen. En het kan alle jaar voor liedse en grote oplages. Druktemakers, die partner in kledingsucces. Sinds wij een waterontharder hebben, hebben we geen last meer. Wat altijd zo. Het is beter voor je huid en je haar. En apparaten gaan langer mee. Wat zou jij een ander aanraden? Leef kalkvrij met Emisoft. Voel en proef het zelf. Hey papa! Ja, Milou. Papa komt nieuwe campers brengen voor opa. Voor nieuwe en gebruikte campers. In de scheemdagen. Vraag maar naar Ron. Leef kalkvrij met Emisoft. Voel en proef het in onze showroom. Ja, vrouwen, dat wordt zwemmen. En daarna, hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Voor een oren motor. Outboard Occasions in Oortrup. Altijd 1000 nijen en jongbroek te buitenboordmotoren op variët. De Omroep Friesland cultuuragenda van deze week. Op concoursje Piek Ries op 2 augustus strijden de allerbeste Friese tuurginders om het kampioenschap bij Manege Kastelaan in Harig. Wil je jou ook adverteren? Neem dan contact op met Omroep Friesland Reclame. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed en het joer.
welkom waarom in stadion De Koel. We meidjes kleer voor de tweede helte van VVV Cambuur. De spelers staan weer op het veld. De jury van VVV die het rechtergoal kennen. En de alle spelers van Cambuur kunnen aan de linkerkant blijven. Hier links van mij binnen drie jongens vanuit Ljouwert. Mij, die Henk de Jong even tas jongen. Henkie maakt ons kampioen. Nou, dit is de reactie van Henk. Rustig on, rustig on. Ontspannen sfeer, wat dat onbelangrijk voor de tweede helft. Cambuur dus op een 1-0 voorsprong door het doelpunt van Sylvester van der Water. Voor Safirik Schenkin, geen wissels. In ieder geval net bij Cambuur. En volgens mij ook net bij VVV Venlo. Nou, de speaker bevestigt dat. En dus stemmen mij dezelfde 22 spelers op het veld. En is het Cambuur dat het balbezit had. En VVV dat er nog 10 had. Want de spits, Doemtsios, die begint met druk zetten. Toch dat alleen nog iets in ietsje. Ja, dan kun je net zo vol uitrechtje. Aardig om te vermelden dat onkomende manje we bij Omroep Friesland weer waarom binnen mij de Sportcast. Het wekelijkse podcastprogramma van Omroep Friesland. Waarin we mijn collega's Geert van Thun, Arjen de Boer en Roelof de Vries altijd vooruit joggen, waarom joggen en alles bepraten bij Sportclub Cambuur en Heerenveen. Manje ben we er dus weer. En dan zullen we het grifik houden. De man die nou even de bal zit van der Water. Hij neemt hem vlug, de vrije trap. Balk komt bij de eerste peel. Maar de Boer kan de bal van de Groene oppakken. Want het is wel een verhaal van zelfs die Sylvester van der Water. Vaag seizoen spul met Henk de Jong. Verhierd om Pek Zwolle. We hebben omkaan. Maar de Jong is eens wel charmeren van der Water in de tarrieding. Net wanneer dat hij nou ook speelt. En dus zou het samen zijn wijze kennen dat Van der Water wel in Ljouwert bloot. Dus de kaats van Michael de Leeuw net goed is. VVV dus insmieten mij. Cambuur bij insmieten, alleen nog Ottersen die kan nergens een bal vinden. Nou, die wordt hem uiteindelijk tas smieten. Dan Van Mullum, de man die het ijs middenvelder is. Maar Insjoen had dat de concurrentie wel heel groot is. En dus maakt hij deze tarrieding terug als centrale verdediger. Oh, wat een heerlijke acties is van Remco Balk. Wat docht hij dat mooi. Maar helpt er meer uit Paaske? Nee, is net goed op Milan Smit. Maar dat zeggen wel heel mooi uit wat Remco Balk daar die. Nog even waarom Sjen. Hoppatee, voort wie Mohamed Odries. Maar Paaske mij de boetenkant van de rechtervoet. Dus krijgt net om bij Milan Smit. Jan Fievert onder druk zet terug Soeren. Uiteindelijk helpt de back van VVV er een ingooi uit. Voor de baltje Soeren op te spelen.
Doemtjos, kop terug. Hij had VVV onnota in de tweede helft moeite om de bal in de ploeg te houden. Van der Water weer even mijn technisch heegstandje. Levert hem al in nog wel in bij Pupperl. Prima actie. Van der Water knokt hem weer om. En de Leeuw dan mij de voer te heeg in de eigen van Skiertjochter Puts. Trap dus van VVV. Ja, hij hebben net echt kansen van de thuisploeg. Scott van Verheijen. Scottje, meer wie het echt net echt. En misschien dat het uit een standaard situatie kent. Elias Sierra. Nou, krijgt de bal net die is in het strafschopgebied. Ongelooflijk wat VVV Sjenlid. Dit zou zorgen dat mij het Zuven die zou echt een concurrent worden rekken je van Cambuur. Want de auto's zijn echt een stuk verder als dat VVV is. Tagaliek is het kritiekpunt om Cambuur van zelfs dat er nog maar 1 doelpunt mak is. Dat hier nog wel 2, misschien ook wel 3 meer wezen matten. Het toch VVV nog altijd wel in de wedstrijd en dus nog altijd in de race om die Herman Thielwen Memorial te winnen. Maar die grote beker die we aan het begin van de wedstrijd steen zeggen op het veld. Smit verliest het duel. Sierra. Zoet Berden de Jip 10. Scott maar links en de redding van Jansen. Scott echt van Jansen. Simon Jansen. De redding van Thijs Jansen. Dit is Sierra, oorname net goed. Jan de Boer, 4 uit zijn goal. Prima, vindt Berden. Die rekt de bal al in de kwiet. Dan is de Boer uit zijn goal, maar is Cambuur net in de positie om daar gebruik van te maken. Nou wel hege druk van Smit. De Leeuw. Uiteindelijk speelt het VVV daar onderuit. Van Mullen wil het voort. Dus die gooi van VVV. Nog even het schot van Simon Jansen. Thijs Jansen die hem net klem dwat te pakken en de bal uiteindelijk voor het box. Die als Cambuur de bal weer in de ploeg had. De bal veroverd van de Water. Nee, rekt het hem kwijt. Ja, dan is Ottersen oer hem hinnenkaam uit positie. En dan leidt het Iepmo aan de linkerkant. Maar gelukkig is Nicky Soeren jeder bij de bal als dat Tijmen Verheijen is. Maar daar is Cambuur wel kwetsbaar. Als Ottersen uit positie is. Diezelfde Ottersen die nou last van de hollen had. En dan is de regel dat het spul stil wordt. Dat liet het dat te vallen. Skiertjochters bal dus. Putsie houdt de bal aan Natti. Zet Cambuur het balbezit waarom. Tussen Smant, druk van VVV. Ja, dat gaat mis, maar ja, eerlijk is eerlijk. Het weer een overtreding op Smant. Goed schoen door de Skiertjochter. Een vatbeeld waarin Cambuur een soort risico neemt in de opbouw. In de eerste helft al bij Jansen en nu dat Smant dat. Beide keren rint het goed hoor.
Soeren krijgt de bal bij Smit, maar die rekt het hem kwijt. De scouts naar de livestream joggen, dan weet ik net dat ze een plus kunnen noteren voor Milan Smit. Want hij komt eigenlijk net in het stik voor nota. We hebben de grote kans in de eerste helft waarin hij de bal op de pil skeert. Maar dat wiert van zijn kant ik wel. Sierra, makkelijk voorbij aan Soeren. Vindt er dan Puppel krijgt net. Van de Water houdt de bal naar binnen. Ingooi dus van VVV. Smit iets wat onder het bakkeleien is, maar Roel Jansen. Ik weet net dat het Holm had, maar de ingooi in elk geval nog voor Cambuur. Daar is op zo'n hurre kant, kan hem krijg binnenhouden. En uiteindelijk houdt Cambuur direct nog een ingooi aan hoer. Sierra. Ketting. De spul constateren door de assistentski iets achter. Dus komt VVV wen net daar een serieuze onval. Van de Water die voel al een aantal keer en dan is het toch wel opvallend dat altijd sableurt voor zelfs dat hij de jing is die het topscorer wordt van de tarriering bij Cambuur. Hij maakt in de eerste helft dus zijn zesde doelpunt van de tarriering. Scoorde in de oefenwedstrijd in Draste Boys die Cambuur met Njoggen in woon. Hij scoorde 2 keer in de oefenwedstrijd in het regio-team van Koortse Tille. Dat houdt dus maar liefst 12-0 woen. Hij maakt een doelpuntje in SV Meppen. Die wedstrijd waar met 3-0 woen. En verliezen weekendje in FC Den Bosch. Het Cambuur met 4-3 verleer. Scoorde Van der Waterek. Dat je die van Joert wil optellen. Dan maakt dat hem dus dat de topscorer van de tarriering. En je een doelpunt meer als Remco Balk die het op 4 stiet. Voor wat het wurg is voor Cels. Idee van Mullen wie goed om de bal te iepen op Balk, maar wordt net bereikt. Nog Cambuur nou in balbezit. Soeren naar Ottersen. Van der Water levert 10. Dan is Ottersen weer Farien. Goed druk zetten van Cambuur. Nati herovert de bal. Van der Water. Misverstandje bij de Leeuw. Hier net op die bal rekken hè. Soeren. Die denkt even ziek helje en de bal waarom speel je op Jansen. Mooi hakje van Nati op Milan Smit. Is dit dan zijn moment? Milan Smit, nee. Uiteindelijk een hoekskop, omdat de bal nog onrekken wordt. Daar weer een actie van de Cambuurspits. Die dus in de belangstelling steensoer van meerdere clubs in binnen- en buitenland.
Mooi die in dit Tonati. Smit die het een skieren driegt. En uiteindelijk via de voeten van Jansen gaat de bal over de Efteline. Hoekskop van Cambuur van de rechterkant. Van de Water leidt hem rond. Soeren, bal komt bij de tweede peel. De Boer kan hem vangen en uiteindelijk maar de voet voor het werkje. Dus bij VVV de eerste wissel kleerstiert. Het is Naïm Matoug die het invalt. Een van de nieuwe spelers bij VVV. Hij kwam over van Willem II. Martijn Berden gaat eruit. Dan kan Thomas Pol nou die gooi nemen. De Leon Smit, maar die is die boel spul. Hoe Henk de Jong het even uitproberen. Michael de Leeuw op 10. Achter de spits dus, achter Milan Smit. Gewoon wijst hij het verder de Jong. Het is wel een positie die de Leeuw in zijn lange carrière wel vaker gehad had. En dat komt dat Joert nog net echt uit de verven. VVV nou, hoe de rechterkant. Een smant keer voor het werkje. Smit de bal binnen horen. Ja, krijgt. Iepening naar rechts, naar Van der Water. Prima die, een goede bal. Van der Water neemt hem in één keer mij voorbij. Jong Janvi. Nou, dan mag je de 2-0 komen van der Water. Nee, Jonken. Ze staat er gewoon. Kind Cambuur hem zelfs voor de kop slaan. Dat het nog altijd maar in je 0 staat. Want dit is de saffelste grote kans voor de Leeuwters deze wedstrijd. Maar een grote rol hier voor Milan Smit in die kans. Maar die mooie crosspaas. VVV nou, Verheijen. Wint hem stikken uiteindelijk op Van Mullum. Soeren neemt door. Pol. Het gaat op het middenveld. Die bal hier denk ik naar de Leeuwmatten. Maar hij gaat via Soeren uiteindelijk naar Balk. Hij rint hem verst op Odries. En uiteindelijk die ingooi van VVV. Ze gaan een goed horen spelen en is het een wonder dat het nog altijd maar 1-0 staat voor Cambuur. Want via Van der Water, via Balken en via Smit, de drie onvallers, die Cambuur er minstens 3 meer meidje matten. Verdieren niet, ja, de Leeuwters dus eigenlijk niet voor. Dat zal Henk de Jong tevreden stemmen. Is het alleen nog dus nog even het onvalspul, dat wat een sleutelwurm had. Bal weer waarom bij Jansen, die Pol inspeelt. Even te zien bij Janvi. Het is wat een wilde voetballer. Denzel Dumfries, zo zeggen, die had Hudde voeten. Net echt een goede balcontrole, die back van VVV.
Is de Venlo nog vol onder druk zet weer terug Cambuur. En dat smiet de Leeuw dus een ingooi op. Dan komen er ook wissels aan, want we zorgen verder de Jong kleersteen. En een van de nieuwe spelers, net volgens mij zit ik Tony Rulke kleer om in te vallen. 2 middenvelders. In die nummer 18 Rulke en nummer 10 verder de Jong. Matthias Natti, hij gaat naar de kant. Voor hem Tony Rulke. En dan gaat ik Michael de Leeuw naar de zijkant. Ben dus benijd wat Henk de Jong vindt van het experiment om de Leeuw op 10 te bezieken. Met 24 minuten met verder de Jong in alle geval nog een maatje op die positie. En Tony Rulke dus voor Matthias Natti. Duitser die toe kwam van Hertha BSC. Of hij is het tweede van Hertha. Jeroen de Bol. Uit hem Del van Ottersen. Van de Water Ottersen. Prima dien. En dan is het een hoekskop van Cambuur. Van de Water, eventueel verder de Jong kwaad bij hem. Bal komt bij de eerste peel. Rulke houdt hem krek binnen. Kip van de Water de bal nog eens voor Jan. Maar Jan de Boer, hij is lang en hij plukt de bal uit de loft. Lang is ik de traap van de Boer. Jansen moet uit de goal komen voordat Doemtsios erbij kan. Rulke naar Pol, waarom naar Rulke? Soeren en Ottersen. Smant. Rulke. Oh, misverstaan, maar Pol. Dat er bij VVV nou weer een dubbele wissel omkomt. De linksback, maar de Huddevoort. Hij gaat naar de zijkant. Dat vervangt terug Robin Lathouwers. Van Zutphen eruit. Voor hem Pepijn Doesburg. Die dat tevreden niet bij de aanhang van VVV. Want Doesburg is derde topscorer van de tarriering. Dan liep het de strijd om een basisplak dus verlend te hebben van de Griekse spits Konstantinos Doemtsios. Simon Jansen, hij maar insmieten. Hij is de nieuwe linksback. Robin Lathouwers. Aan de rechterkant nou de verdediger. Oetreding hier. Op het middenveld. Van de nieuwe man, Naïm Matouk. Op Thomas Pol. Bestraft toch skiet zocht de Puts.
kijkt net bij die bal. Sierra. Naartoe. Lathouwers. Dat ziet er goed uit. Gaat die het voor een voorzet. Lathouwers. Bal bij de eerste peel. Smantke voor het werkje. Zo weer wat onvallende aspiraties van de Venlonaren. Die hebben er al een 69 minuten nog net een hele hoop schoen. Ja, je hebben nou met deze Doesburg een fysiek sterke spits die de bal verst horen kan. Hij zal nou denk ik echt zocht worden als Lathouwers iets met mij. Komt er al Doesburg. Verlengt de bal. Maar hoe de Efteline. Doeltrap dus van Jansen. Zij zit mij nog 20 minuten te gaan. Nog altijd 1-0 voor Cambuur. En is het wachtje op wanneer de ploeg van Henk de Jong de genadeslag uitdeelt. Dat zou wel in het wedstrijdbeeld passen. Maar het mat voor zelfs nog even. Prima onder de druk van VVV uitvoetballen te Cambuur. Van Mullum, kan metersmeidje. Wordt dan op een hoed zitten terug Doesburg. Dus toch zwerven om naar Jansen. Smit verliest het kopduel van Ketting. Uiteindelijk wel weer Smit die onder de bal komt. Pol, Rulke. Ingooi voor Cambuur. De hut voor Smit. Als er in de dugout bij Cambuur wat activiteit is. Zorg dat Tariq Mercera het shirtje ondocht. En datzelfde geldt voor Wiebe Kooistra. Die zullen nog invallen azen dus. Treding van Smant, vrije trap VVV. De berichtjes uit het Boeteland komen echt nog altijd binnen. In de eerste helft zijn we al dat er in Roemenië toch Michael Breij, Sjoenwut in Macedonië, in Italië en ik van Madeira, Portugal en Spanje, joggers naar deze wedstrijd. Henk de Jong die het even van de Water en Soeren nog apart neemt. Spul uit even stil. Blessure bij VVV. Dan komt er een wissel bij VVV. Konstantinos Doumtsios, hij gaat uit het veld. En hij wordt vervangen door de man die ik al de hele tijd in mijn verslag neemt, Mohamed Odris. Dat komt omdat hij 2 keer op het opstellingformulier staat. Mijn nummer 30 en mijn nummer 24. Zo'n 30 wie dus van Zutphen die er correct uitgang is. Niet op de bek stier. En Mohamed Odris die komt er dus nou pas in. Ik moet bekennen dat ik net alle weken de wedstrijden van VVV shirt. Dus dat ik die beide net uit elkaar horen ken. Maar nou dus Odris in het veld. Door de Sidline West.
op Cyprus wordt naar de wedstrijd jongen terug het Cambuur-speler Mark Diemers. Verleden juist er in de voorronde van de Conference League met zijn Cypriotische club AEK Larnaca van Paxi. Dus wie het Europese avontuur van Diemers en Larnaca uiteindelijk worden dat maar 2 wedstrijden. Maar gelukkig ga je op Cyprus ook een hele hoop oren mooie dingen. Just bij Cambuur dan ook de dubbele wikselplak financieel. Messera en Kooistra dus in het veld van de water. Hij gaat eruit. En ik Nicky Soeren gaat eruit. Nou, dan is dat dus wat Henk de Jong, de beide malje die Skek vertelde. Messera komt erbij op het middenveld van Soeren. En Wiebe Kooistra, de harrekiet van zelfs aan de boetenkant van de oorval. Balk, verder de Jong, krijgt net hier onder goed mee. Ja, komt er nog een slotoffensief van de Thuisploeg. Daar hadden ze nog een kwartier voor. Om die Gruttebeker ter ere van de Herman Theeuwen Memorial hier in Venlo te houden. Dan zullen ze nou in elk geval nog 1 doelpunt meidje matten. Komen wel iets beter in de wedstrijd, wat ik zie. En hij die wissels. Hier is het, de actie van Doesburg. Hij maakt het Jansen net echt lastig. Grutte, sterke spits. Spelen hier Verlini hier al op hierbasis. Wie doet eigenlijk tweede spits. Maar VVV wil hem wel horen. En had hem nou uiteindelijk oernaam van Dordrecht. Oh, Jansen levert de bal dan in. Ze helpen je VVV ook wat in de wedstrijd van Cels. Dus het Rulke die de bal nou bij Ottersen krijgt. En dan leidt er een C van Romte voor de Noorse bek. Naar Kooistra. Eerste actie van Wiebe Kooistra. Hoopbewegings, bal naar de tweede peel. Te hut van Balk. En dan is het een hoekskop van Cambuur. Want hij laat die nog onrekken. Die voorzet van Kooistra. Hoekskop van de linkerkant. Bij de tweede peel. De Boer met de vingertoppen. Het van Mullum die de bal over de sidelinie ging liet. Onder in beeldje onder horen Bram Marsman nog warm erin. Leon Bersma, van Verdiegeners. Als het Cambuur eruit komt, Smit, Messera, Rulke, helpt uit maar links. Nou, dat wie een gevaarlijk schot. Dat blokt wordt uiteindelijk door Ketting en dan is er een overtreding. En krijgt VVV de vrije trap. Pupperl. Messera in de reg. Met de bal door de sidelinie. Komt er een wissel on. Nou, nog net zat de Sjen. Tim Braams zit al klaar, maar John Lammers die wacht dit nog even zo. Dan zullen er nou wel in komen, denk ik. Had de bal weer over de sidelinie gegeven. Nee, wel net. De bal wordt vlug insmieten. Toch Simon Jansen. Ketting. Een beetje beter houden door Smit, maar toch in. Er komen nog 2 nijspelers bij. 3 wissels totaal bij VVV. Maar wat voor storm, wat denk je, Doesburg. Maar Jansen is op die uit de goal.
Levert VVV de bal in. Is het Wieber Kooistra? Jim Boetenspul. Wieber Kooistra. Is dit dan de genadeslag? Nee, Wennet. Op een nij een grutte mogelijkheid voor de Leeuwarters. Dit keer is het Wieber Kooistra die de bal in het zietnet scoot. Wiekt iets te volle uit naar de zijkant. Neemt hem net hier onder goed mee. Daardoor komt hij net perfect uit. En gaat de bal er uiteindelijk dus net in. Drie wissels dus bij VVV. Tijmen Verheijen gaat eruit, Elias Scherre gaat eruit en Paul Pupperl gaat eruit. We gaan een Sedlacek, Braam en volgens mij Weemaier. Ja, in die. Bliene bal, ingooi van VVV. Kooistra wint het kopduel, bereikt Rulke. Die rekt de bal dan kwijt. Valt ongelukkig in nota, de Duitse. Hens wie dit van Jansen, maar hij trok je in. Je strafbaar Hens in die. Doesburg, prima jippening naar rechts naar Lathouwers. Onvallende back. Maakt het net echt tempo. Jansen kan de bal net in de hand pakken. Dus moet het even zou oplossen. Prima dient door de Cambuurkeeper. Maar je viel dat VVV beter in de wedstrijd komt. Lathouwers, voorzet, Smantkop, voortblutter, Hingjen. Appel voor Hens. Puts gaat er net in mij. Wil jou die de vrije trap nou een VVV? Dus Stuart John Lammers zien koppers mijn ervaren. Want dit is wel weer zo'n standaard situatie. Weet je, gevaarlijk willen kennen. Had je de bal in de richting van de 16 krijgen. Bal komt tegen van de penalty stip. Ketting in het koppen. Bleef te lissen. Dan gaat de bal helemaal weer waarom. Dan zullen denk ik de 16 weer inbracht worden. Nee. Dan gaat naar Lathouwers. Weemaier, die invallen. Voorzet. Gevaarlijke bal. Voortkop terug Smant. Rulke en uiteindelijk het voortwerkje van Milan Smit. Cambuur heeft gezonde druk nou in de laatste 8,5 minuut. Mocht het gelijk eindigen hier, dan krijgen we nog strafskoppen. Omdat het dus een wedstrijd is om een prijs, om een beker. De Herman Theeuwen Memorial. Moet er een winnaar komen. Dus zoenen nog penalties komen kennen. Voorzet van VVV. Gaat over de goal heen bij de tweede peel. Komt er weer een wissel aan. Een dubbele wissel op een ei bij Cambuur. Bram Marsman en Leon Bersma. Van Mullum gaat eruit. Voor hem komt Bersma van zelfs in het centrum van de verdediging. En Remco Balk wordt eruit hellen. Voor hem Bram Marsman, die we herkennen ons in mooie Boskrul. Voor hier maakt Marsman zijn debuut in het eerste. Joep wordt dadelijk zijn assist.
is een dynamische speler. Die bij de beloften van Cambuur benam op de bek stier. Maar ik wij het eerste verliezen hier invoeren als boetenspeler. Nowhere dus. Marsman, eerste kopduel verlierster. Herkansing als hij de bal krijgt van Pol. Het Lathouden zien er erg. Prima die intro Marsman die er een ingooi uit helpt. Mercera naar Jansen. Nou, let VVV maar druk zetten, die stemmen hier nog efter. Ach, Jansen, dat is zo slordig hier. Slordig. Voorzet van Jansen. Smant, net goed. Wel goed voor het werken, net echt lekker. VVV blijft in balbezit, maar Ketting. Zullen wat opportunistische spelingen in, denk ik, met die lange Pepijn Doesburg varien. Eerste iepening van Sedlacek naar Lathouwers. Ketting. Crosspaas naar Jansen. Goeie bal. Goeie oornamek. Overtreding van Bergsma wie dit? Nee, Zuid Puts. Speel maar toch in. Jansen. Kan hij de bal binnenhouden? Nee. Dus is de doeltrap. Is het publiek het net maar hier is. Misschien wat Cambuur nou doet. Want VVV zet vanzelfs heeg druk. Om nog beziekje die liekmakker te maaitje. Jansen dwat het net om, denk ik, om kwad op te bouwen. In die stuurt zien verdiegenis naar Varren. Zullen de Leeuw de lange bal ziekje. Richting van Smit, die is die nevens mij boetenspul. Net nevens de assistentskiertje achter. Dus het speel mij toch in. Goeie ingreep van Bergsma. Marsman. Imon in mijn matten. Uiteindelijk het Cambuur de bal weer om. En Rulke. Niet net in de gaten dat hij onder druk stier. Maar uiteindelijk een ingooi van Cambuur. Ze rekken de bal net goed. Doet wel binnen. Wie dit keer boekenspel van Doesburg. Pliet net. Dus gaat VVV het balbezit. Is dit Cambuur even onder druk in die slotminuten van deze wedstrijd. Nog wel altijd die 1-0 voorsprong. Maar lukt de ploeg van trainer Henk de Jong die oer de streek. Lathouwers, de gaat er weg. Hier lezen, niks aan de hand. Bergsma die nou de lange bal jouwt. Hij maakte vorige week zijn rentree in de oefenwedstrijd in Den Bosch. De man blessure west onder de knibbel. Dit is Leon Bergsma. Blessure in de Euroborg in de eindfase van het doorronde seizoen. Kruisbaan wie net afsquat, dat wie zien gelukt. Toch kan hij nou een maand als 4 of 4 uiteindelijk weer meedwan. Gelukkig voor hem. Ik houdt Henk de Jong wat meer opties centraal heeft erin. Dus de wedstrijd naar het eindtak kabbelt. Cambuur dat wel prima vindt. Verder de Jong, Kooistra, Smit. De trading van Verder de Jong.
dan zal er vanwege de wissels nog wel een paar minuten bij komen. Mocht VVV dus nog een doelpunt maatje en het 1-1 wordt, dan krijgen we strafschoppen om de winnaar van deze Herman Theeuwen Memorial te bepalen. En ons gaat de beker mij de bus in Aljouwert. Druk van de Venlonaren. Cambuur had ze redelijk 4 bij de eigen 16 wij. Maar dat is de lange bal. Jansen, prima die in terug, de Cambuurkeeper. Net benauwd om u te komen. En dan zitten we nu in de extra tijd. We hebben dus geen via de official. Dus het is voor u eens even gokken hoeveel het hier erbij komt. Als Joen alle wissels zal het even een minuut als strijden fjouwen wezen. Dat is Marsman Leeuwt in deze bal. Nou, dat is ik net verneerd. Want hij maakt het lathouders nog dusdanig lastig dat hij de bal zelfs herovert. Wat kan hij ermee in die hoeken? Marsman. Nou krijgt hij in alle geval bij Rulke. En Rulke die gaat voor die ingooi. De speaker die leidt het dus uit. 3 minuten extra tijd. Waarvan we dus al als het een minuut erop zitten. Cambuur dus dicht bij een 1-0 overwinning. Wordt het nog mooier. Pol. Rulke. Messera. Pol. Mooie actie. Smit wil hem wel ha. Smit krijgt hem. Nee. Milan Smit. Die het dan echt lissen bloot. Dan is dat denk ik even wat zwaarwekkender. Is het kramp? Is het een blessure? VVV voetbalt gewoon terug. Wil Smit er nog altijd leidt. In het 4 meter gebied. Had serieus les, liep het wel. Nou, de weekend is dan erbij. Ik denk toch dat het kramp is. VVV gaat via de lange bal. Jansen vangt hem. Dan zit Smit alweer, maar gaat er gelijk weer lezen. En dan leidt Puts het spul nou stil. Dan kan Smit behandelen worden. Nog even Sjen. Goeie actie hier van Thomas Pol. Die dan shut dat Smit de bal wil hebben. Ik denk dat de kramp erin zit, want er is geen sprake van een duel of dat hij verkeerd del komt, liek het. En Jan de Boer is collegiaal om de krampen wat uit te trillen. Dus krijgen we nog wat extra tijd, omdat dit er vanzelfs ik nog bij optelt weer een Dit wie toch wel weer een goede kans van Milan Smit. Zat hij die ik in de eerste helft te krijgen. Toen rekkerde de peel. Nou rekkerde niet, want hij rekkerde de bal net. Nou, Puts had het hele veld toestutsen. Die had Smit verteld dat er aan de achterkant uit had. Dan zit hij nou de bal aan Jansen, Jan. Een minuten blessuretijd zit er dus op. Maar we voetballen hier nog wel een minuut erop vanwege deze blessurebehandeling. Jansen, lange bal. Marsman. Nee, ik kijk net bij. De Boer met een lange bal. Prima Dien. Komt hier nog een kans? Nee. Smant is attent. En werkt de bal voort. Nee, VVV nog 1 keer. Smit, maar het viel nog even gezien. Dit zal de laatste onval wezen. Robin Lathouders naar Doesburg. Kan die erbij. Die gaat er onder terug. Krijgt de bal uiteindelijk wel bij Weemeijer. Weemeijer. Nee, Bersma onderschept. En dan denk ik dat het clear is. Als Smit er een ingooi uit helpt. Nee, Puts die wil toch nog wel even terug in.
Jit Smit weer. Het shirt wordt hem als het uitlutsen. De kramp is er in ieder geval wel uit, want hij heeft nog wat rond. Milan Smit, voorzet. Nee! Het bleutje bij 1-0. En dan shut puts op zijn klokje en blaast eraan. En dan betjut het dat Cambuur de laatste krijgmeting voor de start van de competitie met 1-0 wint van VVV. De Leeuwarters die een degelijke wedstrijd speel. Net een hoop voortjoegen. Zelfs wel een stuk als 4 goede kansen creëerden. Om nou te zeggen dat het voetballend heel geweldig weer. Nou nee, dat is ook net het geval. Maar ik denk dat de degelijkheid Henk de Jong wel tevreden stemmen zal. Want over het seizoen weer het natuurlijk wel een probleem dat Cambuur een heel soort voortjoeg. Het enige doelpunt van de wedstrijd, dat komt op naam van Sylvester van der Water. Die Jan de Boer uitsleert hier kansleerslid. Van der Water is daarmee topscorer van de tariering met 6 doelpunten. En daarmee met Cambuur dus uiteindelijk een grote beker meenemen naar Leeuwarta, de Herman Theeuwen Memorial. En hier is je voor weer even op het veld zet. We willen nog een paar foto's van maken. Die slaas Maigien dus in de bus naar Leeuwarta die beker, want die wint Cambuur met deze 1-0 overwinning op VVV Venlo. Genoeg om uit te praten Assen, onder oren met trainer Henk de Jong. Dat zullen we vanzelfs doen. Het videoletter van de Jong waarom bij u op de website. In de Omroep app. En vanzelfs is er genoeg om naar te praten. Zowel bij Cambuur als bij Sportclub Jereveen dat morgen de laatste oefenwedstrijd speelt in het Engelse Middlesbrough. En daarover praten we naar onkomende manje in de Sportcast. Stipt om 11:08 op televisie. En jij daar op de dij al waarom te vinden op de podcastkanalen. Voor nu. We nemen de uitrekking van de beker nog even mee, zodat we wisten binnen dat Cambuur die Herman Theeuwen Memorial beker echt meekrijgt naar Leeuwarta. Ze staan nog klaar, maar Henk de Jong wil nog even de groep tas spreken in een krinkje. En dan zal helaas Nicky Soeren hem melden, denk ik, om de beker in ontvangst te nemen. De eerste prijs van Cambuur van het nieuwe seizoen. Nog het meisje bij Nicky Soeren en Michael de Leeuw. Familie van Herman Theeuwen. Zij rikken de Herman Theeuwen Memorial uit. Henk de Jong, die nog even naar de familie van Herman Theeuwen. De Soeren de beker Sjenlet on zien meespelers. En dat gaat dus mij in de bus naar Leeuwarta. Assen voor de veromreis van zo'n 3 uren. Zo sluit Cambuur de tariering dus al. In totaal zo'n wedstrijden spelen de Leeuwarters. Overwinningstje FVB Oldenburg, Dragster Boys, Regio Team Kortse Tille, SV Meppen en Joertje VVV Venlo. Wat league spelen Tjen FC Emmen en de Waard Verlen van FC Den Bosch. Cambuur met een kleermaatje van Takom Wieke. Dan zit er op een ei een
busrit naar Limburg op het programma. Want dan is MVV Maastricht de eerste tegenstander van het keukenkampioen divisie seizoen. We sluiten al hier in stadion De Koel. Mijn naam is Ander Faber. Camera Kaam Joert van Abe Visser. En de regie en techniek wie in handen van Jos Vogelzang. Tierentank voor het Sjen naar deze wedstrijd. Hopelijk komende maandje dat je weer sjoggen naar de sportcast van Omroep Friesland. En ons graag de volgende keer een noffelijk weekend. Wat tanden uniek maakt, maakt ze ook moeilijker schoon te maken. Een versleten opzetborstel maakt poetsen nog moeilijker. En laat miljoenen tandplakbacteriën achter. Een nieuwe Oral-B